Voor een dikke week begint voor Cambuur de competitie met een wedstrijdje in AGOVV. Hoe de basis eruit komt te zien is voor een groot aardig duidelijk. Twijfel is er nog over waar het eerste keeper worden moet. Deze Marco Bizot of Robert de Loeke. De jongens zitten zo dicht bij elkaar dat ze vandaag allebei een halve keeper om te kijken of dat doorslaggevend zal zijn. Robert de Loeke moet in elk geval beginnen en we zorgen ook Martijn Barto in de basis in zijn oude club. Hij liep het te vakken te krijgen boven Mark de Vries. Maar ook hoe de spitspositie is de technische staf er nog net helemaal uit. Wat we graag wilden van tevoren alles dubbel bezet hebben en de jongens moeten het ons zo lastig mogelijk maken en dat hebben ze ook gedaan. Cambuur begint met Leon Heesen en Mart Dijkstra centraal achterin. En diezelfde Dijkstra gaat onder het begin van de wedstrijd verschrikkelijk in de fout. En daar profiteert Oebeles Kokker dankbaar van. Zo komt Harkema zijn boys verrassend op een 1-0 vastsprong. De waarom-speelbal van Dijkstra is vies te kwad. En saai uit hij zijn voormalig ploeggenoten een goed keeper vastsprong. Dan matte de profs van Cambuur vanzelfs komen. Mooi hakje van Barto op Bakker. Die stuurt Dissels de gypt in. En het schot van Dissels gaat uiteindelijk via Jacob de Vries in het zietnet. Maar even later binnen de boys weer gevaarlijk. En waar is het Oebeles Kokker die de onstichter is? Handig voorbij Mart Dijkstra. En dan Driegje, maar links. Het verdekte schot en dat rekkert de boetekant van de peel. En daar komt Cambuur goed voorbij. Na Jelloeren griepen de Ljouters de macht. De corner van Bob Schepers. De bal bloedt Hingjen. Via Barto en Dijkstra komt de bal bij Sander van der Heijden. En via de keeper en de peel is het dan 1-1. En dan komen er meer kansen voor Cambuur. Dissels, Van der Heijden, mooie onval. Martijn Barto, maar die had de scherpte nog net voor de goal. In de tweede helft een paar invallers bij Cambuur. Liek als keeper Marco Bizot. Het komt het spul net ten goede, want de tweede helft is een stuk minder als de eerste. Cambuur is wel de betere ploeg, benamen conditioneel en de 2-1 kan uiteindelijk net uitbluwen. Bob Schepers maar de inzet. Dan het schot van De Leeuw en invaller Mark de Vries zit dan op het goede plak. Hij bepaalt de aanstaan op 2-1. Ik denk als je de tweede helft kijkt dat we die gedomineerd hebben. Hoog baltempo, veel beweging en wederom ontzettend veel kansen gecreëerd, maar weinig doelpunten. Dus daar is nog wel het een en ander aan te doen.